Ja. Bel voor de laatste ronde. Mijn laatste game. Ja, bel voor de laatste. Ja, ja, min of meer, toch? Ja, ik hoop het natuurlijk niet, maar mogelijk wel. En daar ga ik er dus extra van genieten. Dat heb ik me wel voorgenomen, ja. Wat staat u te wachten voor nu? Voor nu is het echt een hele internationale boot. Er zijn heel veel mensen vanuit andere landen. Homo-activisten, mensenrechtenactivisten, maar dat valt natuurlijk helemaal samen. De ambassadeurs van Duitsland en Noorwegen. De deputy minister van Kroatië. Nou ja, prima, die zijn hier. En daarmee laten we eigenlijk gewoon zien dat LGBT-beleid... en dat opkomen voor rechten van homo's, biseksuelen, lesbiennes en transgenders... dat dat gewoon internationaal gedragen wordt. Ik wens u een behouden vaart en we zien elkaar straks bij Neefje. Ja, dank. Ja? Echt niet, hè. Fijne reis. Mooie dag. Yes, I came from Croatia. Now I'm hold the chair, deputy minister of justice. But I'm very glad to be here because I find it's a wonderful opportunity to show those thema that you chose. We stand with you. That's the very important thing for all of us in a civilization way, not in only in a way of LGBT community. It's a question of all of us. How important is it for you that you are here on the boat? Is it also a signal to the people in your homeland as far as they see the pictures? I hope that they will see in these pictures, and I think that will be very important for all our LGBT people, and not for only for them, but only for even for a whole minority in Croatia, indeed. MVS? GDPR, ja, GDPR, ja. Is dat tv of radio? Televisie. Ah ja, televisie. Ja. U spreekt ook een beetje Nederlands, ja, hè? Ja, doe ik wel. Hoef het niet te ondertitelen. Wie zie ik hier? Wie bent u? Ik ben de Duitse ambassadeur in Nederland, Peter Beer. Mijn naam is Peter Beer. En u bent zomaar even uitvaren in Amsterdam vandaag? Ja, ik ben uitgenodigd door de minister van Onderwijs en Cultuur. En ik vind het heel leuk dat ze dit organiseert. En Duitsland, de Duitse politiek, is heel sterk betrokken bij gay rights. En ik vind het dus echt belangrijk dat we ook tonen dat wij het in de politiek belangrijk vinden. Ik was zo'n 20 jaar geleden op post in New York. Daar heb ik natuurlijk ook ieder jaar de gay parade gezien. Nou, dit is voor de eerste keer dat ik zo'n kanaalparade meemaak. Daarin zijn we hier uniek, denk ik. Hè? Ja, het is heel uniek. Ja. Ja. Boris Dietrich, uitgenodigd door de minister, een uitje in Amsterdam vandaag. Ja, ik ben niet zo stiekem op de boot gekomen. Nee, ik ben uitgenodigd. Voor mij is het echt een, wel iets heel bijzonders, omdat ik vandaag uit Kenia ben gekomen. Ik heb in Afrika gewerkt. Onder zeer zware omstandigheden voor LGBT mensen. Zelfs een van onze collega's is vermoord een paar dagen geleden. En dan kom je 's ochtends aan op Schiphol en dan aan het eind van de ochtend hier op zo'n boot. Het is een hele bijzondere ervaring. Ja, je hebt het wel vaker meegemaakt als toeschouwer of als meevaarder? Ja, ik ben 2-3 jaar geleden, toen Job Cohen nog burgemeester van Amsterdam was, was ik getuige bij 5 huwelijken tussen Amerikanen en Nederlanders. Dus toen heb ik ook op een boot gevaren. En vorig jaar met D66 om 10 jaar openstelling van het huwelijk te vieren. Ja. Nu wordt er wel eens gezegd, zo'n hele parade is een heel commerciële happening. Het gaat eigenlijk de homo-emancipatie voorbij. Nou, ik zie dit als een onderdeel van de homo-emancipatie. En het is waar dat het in vergelijking met, laten we zeggen, 15, 20 jaar geleden erg commercieel is. Maar ik vind dat op zichzelf helemaal niet zo erg. Als er maar andere dingen omheen worden georganiseerd. En dat gebeurt ook in Amsterdam. Dus dat is erg leuk. Ik heb het allemaal niet mee kunnen maken. Maar allerlei discussieavonden, festivals en zo. Dus dat hoort er ook bij. Ja, ga even googlen. Onder andere via MVS-televisie kan je allerlei dingen nog terugzien. Dat ga ik zeker doen. Jij komt ook straks bij de nazit in Navy. Ja, want ik vind het altijd leuk om met mensen te praten. En te kijken wat de stand van zaken in Nederland is. Daar zijn we in ieder geval wel om voor het ministerie een verslag te maken. Okay. Dus ik wens je een behouden vaart. Ik hoop dat het droog blijft. Ik vind het wel lekker, een buitje erbij. Uitvaren vandaag? Ja, gelukkig wel. Ja, gelukkig wel. Hoezo? Mooi weer. Zaterdagmiddag in Amsterdam. Dus ja, voor mij altijd wel kicken als Hagenees. Ja, maar het is meer dan alleen maar varen. Ja. Nee, we proberen een signaal af te geven. Van jongens, wij zijn er ook. En kijk eens hoe trots wij zijn. En op de boot van het Koninkrijk der Nederlanden. Hoe was het?
Ja, helemaal gaaf. Eerste keer. En zoveel mensen had ik niet verwacht. Echt mooi om te zien. Nog nooit eerder met een rondvaartboot door de gracht gegaan hier in Amsterdam? Nee, ook niet. Nee. Dus eigenlijk 2-1 gelijk. Ja. Zeg, je bent van Roze in Blauw Den Haag. Klopt. Dat is nog niet zo lang, geloof ik, hè? Roze in Blauw Den Haag. Nou, Roze in Blauw Den Haag was als eerst. Maar dat heeft een tijdje op zijn gat gelegen. Oh. En toen heeft Amsterdam het eigenlijk wat groter gemaakt. Amsterdam heeft het gekaapt, zo gaat het altijd. Is Rotterdam... Nou, dat zou ik niet zeggen. Nee. Hey, hoe belangrijk is het voor jezelf om daar open en, nou ja, bij wijze van spreken bloot op zo'n boot te staan door de grachten? Heel belangrijk. Ik vind dat iedereen bij de politie zichzelf moet zijn. En dat je kan laten zien wie je bent. Zijn er veel mensen aangesloten die een roze rand hebben bij Roze in Blauw in Den Haag? Ik denk een man of 40. Ja. Dat is best wel veel, vind ik. Hoe belangrijk is het om wel jezelf te kunnen zijn op je werk? Dat is superbelangrijk, ja. En dat heeft ermee te maken. Er zijn onderzoeken naar gedaan. Hè, om iemand die zich goed voelt op zijn werk, die presteert 20% meer. Dat, ja. Zit je al lang bij de politie? 12 jaar. Nou, dat is niet even. Ja. Je bent een motoragent, lekker stoer. Ja. Nou ja, dat is gewoon mijn werk. Ja, maar de image van een motoragent is wel stoer. Dus... Ja, maar dan moet ik ook een snor laten staan. En, Nee, maar goed, dat image heeft toch een motoragent, hè? Heb je meer homoseksuele collega's op de motordienst, als het zo heet? Ja, er zijn er wel een aantal. Ja. Ja. Ja, we kennen ze ook hier in Amsterdam. Ja. Zeg, hoe heb je het ervaren? Was het voor het eerst? Nee, dit was voor mij mijn derde afvaart. Ja. Dus ik heb de vorige twee ook meegemaakt. Was er nog iets opvallends onderweg gebeurd? Dat het publiek gewoon weer enthousiast was. En dat is toch eigenlijk altijd weer... Het is altijd weer mooi om te zien, zeg maar. Verbaasd en enthousiast, alle reacties bij elkaar. Dus toch een verbinding maken, hè, met het publiek. Laten zien dat je er ook voor het publiek bent en niet... En dat mensen hun verhaal ook bij je kwijt kunnen. Dat er diversiteit ook gewoon bij de politie is. Also a very special welcome to the minister, the deputy minister of justice of Croatia. It's very good to have you here. You make a lot of steps forwards in the last year. And I will give you the compliments for it. And I hope we can support you for the future. But it's good to have you here. It's an honor. Did you enjoy? I enjoyed very much. That was a wonderful experience and wonderful scene of freedom for all people. And that was very, very nice. I'm so glad that I'm here. Ja, maar goed, er zijn wel meer theaters waar je dansen moet. Heb je heel veel publiek. Maar hier staat nog een roze randje aan. Heb je dat ook gerealiseerd? Ja, volgens mij wel. Het is gewoon heel vet om, voor iedereen dit te doen en ook gewoon omdat het goed is om dit te doen. Ja, ja, dat het gewoon gedaan wordt, dat er wordt dat vanuit de overheid dat wordt gesponsord ook, zeg maar. Ja, dat er gesproken wordt over homo, lesbisch zijn en zo, transgenders, lesbiennes en zo. Ja. Maar jullie zitten nog op een opleiding voor dansen en zo. Dansacademie Lucia. Nou, daar is geen probleem, neem ik aan. Hè. Daar heb je heel veel homoseksuelen die dansen, hè? Zeggen ze. Jullie zijn natuurlijk de hetero's van de dansschool, of niet? Nee, ik wel. Ja. Ik niet. Jij niet? Oh, dat is een mooie combinatie dan. Nee, maar goed. Vind je het belangrijk dat daarom ook op deze manier aandacht wordt besteed aan het onderwerp? Ja, zeker. Vind ik heel belangrijk. Ja, het is gewoon heel fijn, zeg maar, omdat je soms nog wel eens merkt, in vooral de kleinere gemeentes in Nederland, dat het nog niet zo geaccepteerd wordt. Maar in Amsterdam natuurlijk wel. En dat is gewoon heel fijn dat daar wel aandacht aan wordt besteed. Goed. Zit er nu op? Ja. Goed zo. Ja. Nou. Ga iets leuks kopen voor je bond, zou ik zeggen. Ja? Dank u wel. Leuke dag verder. Ja. Carolien, had je een uitnodiging gekregen van de minister om op de wit-blauwe boot mee te varen? Ja, ja, klopt. En daar zijn we wel blij mee dat wij toch vanuit het Transgender Netwerk Nederland ook weer aanwezig kunnen zijn. Tussen verschillende mensen, ook vanuit het buitenland. En dat we kunnen laten zien dat transgenders in Nederland steeds meer geaccepteerd worden. Natuurlijk moeten we nog een aantal stappen ondernemen. We weten allemaal dat we op dit moment zitten te wachten op de wetgeving die we voor de zomer al naar de Kamer gestuurd zouden hebben door de minister. Dat is helaas niet gelukt. We hopen dat het direct na het reces dat het in de Kamer komt. En, we hebben gisteren, als zijn jullie aanwezig geweest bij het debat? Dan hebben jullie gehoord dat dat gaat lukken. Ja, ja, we hebben de minister ook even gevraagd vooraf of ze al uitkijkt naar het boodschappenlijstje. Waar ook het transgender onderwerp, als het even mee zit, mee mag liften, hè, in die top 5 of
Nou ja, dat toch een top 10? Ja, nou ja, ik moest ook even brullen toen het bij 5, toen 4 geweest was. Toen dacht ik van, nou ga ik toch even geluid geven. Want je was bang dat de transgenders weer buiten boord zouden vallen. Ja, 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 het werd als nummer 6 er opeens aan toegevoegd. Dus Jolande Sap moet even het huiswerk doen. Ja, precies. Zeg, Vera Bergkamp heeft die opdracht gekregen om dat lijstje te maken. Ja, daar gaan we zeker mee werken. Daar heb je mazzel aan, denk ik. Dat denk ik zeker dat we daar mazzel aan hebben. Ja. Heb je nou op deze tocht, gebruik je die nu ook nog om te netwerken? Heb je kans om ook nog die minister nog even te spreken? Ik heb kans gehad om de minister even te spreken. We spreken elkaar wel vaker, dus dat is goed. Nou, u heeft uw voet aan wal gezet. Hoe is het u vergaan door de Prinsengracht en over de Amstel? Ik vond het indrukwekkend om de Prinsengracht en de Amstel op een andere manier te mogen bekijken. Ik had al een boottour gedaan, een paar maanden geleden, maar dit was toch iets bijzonders. Om al die mensen te zien die voor hun rechten strijden. En ik vond het heel belangrijk en indrukwekkend. De hele sfeer was leuk, prachtig. De mensen waren blij dat er zoiets gebeurde. Het was heel duidelijk. Wat is u het meest opgevallen? Het meeste dat er ook een politieboot en een boot van het ministerie van Defensie was. En dat vond ik toch heel belangrijk, dat ze ook erbij zijn. En dat volgens mij toont dat de gay-rechten in Nederland toch heel ver zijn ontwikkeld. Ja, heel goed zijn ontwikkeld. Want ja. In uw land zijn ze ook heel erg openhartig en vrij waar het gaat om de homo-lesbische rechten, dacht ik. Hè? Ja. Maar is de politie en het leger, treden die er ook naar buiten, zoals dat hier nu gebeurt in Nederland? Hebben ze dat ook, dat ze bij manifestaties meedoen? Eerlijk gezegd, ik weet het niet. Nee. Ik heb er nog geen gay parade in Duitsland gezien. Waarbij het leger aanwezig was? Ja, nou, ik heb er überhaupt nog geen gezien. Oh, okay. Ik zelf. Ja. Daarom kan ik het echt niet zeggen. Nee. Nee. Nou, correspondeert u met de thuishaven, hè? Met thuis? Ja. Met zeker. Mevrouw Merkel of anderen? met mijn ministerie vooral. Het ministerie, ja. Ja, ja. Maar Amtsbericht heet dat, geloof ik. Ja, klopt. Maakt u hier nu ook een verslag van? Dat u zegt, dit is me overkomen en ja. Zijn dat ook dingen die meegaan? Ik mag dat natuurlijk niet weten, maar ik vraag het toch. Ja, dat zal ik zeker doen. Een mooi bericht naar Berlijn toesturen. Om te zeggen hoe goed het hier gaat. En ook dat wij als ambassadeurs hier waren uitgenodigd. Wij vinden het altijd belangrijk om te zien wat er in Nederland gebeurt. Ne? Voor ons is Nederland een belangrijk buurland, een belangrijk partnerland. En heel vaak zijn de Nederlanders een beetje sneller met de ontwikkelingen dan Duitsland. Daarom kijken we steeds naar Nederland. Ik ben niet meer zo thuis in die strepen. Oh nee, ik ben soldaat der eerste klasse. Een soldaat der eerste klasse? Ja, geweldig. Een van de oude garde soldaten. Ja. Ja, dus, en al lang bij het leger? Ik ben al 26 jaar bij de Korps Nationale Reserve. Dus al best wel een behoorlijke tijd. Ja. En heeft u, als ik het vragen mag, ook een roze rand? Behoorlijk roze rand. Bij mij is het eigenlijk een en-en situatie. Ik was 37, toen begon het er langzaam uit te komen dat ik eigenlijk in het verkeerde lichaam zat. Op mijn 46 heb ik al mijn operaties gehad. Dus officieel ben ik nog maar sinds mei 2006 vrouw. Wat leuk. Ja. Als ik het leuk mag noemen. Want we hebben net iemand van Transgender Netwerk gesproken. Ja. En u bent dus nog echt een persoon echt helemaal in de praktijk. Niet dat die mevrouw het niet was. Dan moet het toch ook wel een heel speciaal gevoel geven, zo'n dag als vandaag, kan ik me voorstellen. Hoe heeft u het beleefd? Ja, vorig jaar was voor mij de eerste keer. Echt grandioos. Ik had mezelf altijd al voorgenomen van ik wil er eens een keer naartoe, ik wil het zien. Nou ja, vorig jaar eerste keer echt Amsterdam en al gelijk op een van de boten, vandaag weer. Ja, het is gewoon onvergetelijk. Het is Hoe belangrijk is dat ook via het leger de transgender medemens zich gewoon zichzelf kan voelen en ook op zo'n dag als vandaag zich mag manifesteren? Het is natuurlijk een van de weinige unieke gelegenheden in zo'n grote omvang natuurlijk dat
de fans ook mag laten zien aan een heel groot, ja, een groot publiek, dat het een organisatie is die met beide benen in de maatschappij staat. Dus waar dus ook gewoon een normale werkplek mogelijk is voor een lesbienne, voor een homo, maar natuurlijk ook voor een transgender en biseksueel. Ja, maar dat wordt vaak vergeten, tegenwoordig ook een beetje het nieuws transgender, daar wordt eigenlijk weinig over gesproken. Hè? Dus in die zin is het mooi dat het kan. Ja, wij zijn nog een beetje redelijk onbekend. Er wordt wel aan de weg getimmerd. Ja, over homoseksualiteit weet men natuurlijk al heel veel. Ja. Dat is al veel langer natuurlijk een heel fenomeen. Ja, we zijn al zo gewend geraakt in de maatschappij. Wij staan toch iets minder volwassen. We staan nog een klein beetje in de kinderschoenen. Er is voor ons nog een hoop aan de weg te timmeren. Dus ja, een van de unieke gelegenheden om te laten zien dat we net zo goed ons werk als ieder ander kunnen doen. Mrs. Krutnes, all over from Norway. Ja, but living in The Hague now. So you speak Dutch as well, a little bit? Een beetje, een beetje. Shall we try it in Dutch? No. No? What's the first time you were a part of the tour through the canals in Amsterdam with a pink surrounding? Yeah, it was the first time. And it was amazing. Yeah, absolutely fantastic. It's wonderful to see how many people of Amsterdam come out and join the party. It's really great. Yeah. In Norway, I think to be gay or lesbian is not a problem at all. Like, basically in the Netherlands isn't. Was there a difference for you when you saw all the people? What was the feeling? Yeah, I think the difference is that here it seems like this party is a party for everyone in Amsterdam. Not only the lesbian gay community, but everyone seems to join in and party. And we have the gay pride parade in Oslo as well, but it's more for the gay community. Yeah, so this was really wonderful. How important is it that also ambassadors from other countries are invited by the Dutch government? Well, I think it's good for the Dutch government to show that their policy has support from other countries, and Norway and the Netherlands work very closely together, because as you mentioned, being gay in Norway and in the Netherlands is maybe not such a big problem, but in many other countries it still is, and we work together internationally to promote the rights of the LGBT. Yeah. There was also a colleague from Croatia. She was also happy afterwards as well. In that part of Europe, is a lot of work to do, I think. Yes, I believe there is some work to do, but we're working well in the Council of Europe to get more or less the same policies all over Europe. But it's still a long way to go. Yeah. Well, thank you for your impression. Have a nice afternoon. Thank you. This is Lieutenant Jordan Landry with the United States Army. Lieutenant? Yes. But this is your casual outfit today? This is my casual outfit today. I'm not here representing the United States Army, and none of my comments are the thoughts or concerns of the United States Army. They're my own personal beliefs. I'm here actually representing a group called OutServe. And that sounds gay. It is. It's happy very, gay. We're very happy, especially today. Yeah. Was it the first time you visit Amsterdam in this pink surrounding? This is my first time to the beautiful Netherlands and the incredible city of Amsterdam. I think after today, this has become my favorite city in the world. Well, you are welcome. You were invited on board of Dutch Army? Yes. Yes, the Dutch Ministry of Defense was incredible, and they were kind enough to have us as our guests today. There are four of us from the United States OutServe here. We're actually all stationed in Germany, but we drove up on Thursday. We'll be here till Monday, and we couldn't have been more happy to be on the boat today. So, but it was not just a party for you. It was something special, I think. The only way to tell you how special this was, to put it into perspective, if we had been in this parade a year ago, August of 2011, we would have been fired. Yeah, because there's something changed in the law in the States? Yes. September of 2011, the law Don't Ask, Don't Tell, which was a policy in the United States military, was repealed.
And since then, we've allowed to serve openly and proudly in the United States military. So the group OutService is a young group. It is. We started actually in 2010 in secrecy. OutServe International is the overall group. We went from about 15 members to, I think today we have 6,000 members. Here in Germany, I'm here with the leaders of OutServe Germany. In Europe, we have 400 members. So, you talk to your Dutch colleagues from, what's the name in the Dutch group as well? Stichting Homoseksualiteit en Krijgsmacht in yes. Dutch. Yep. Were you also able to talk about the organization, how the Dutch Pink brothers and sisters are doing their job when we're talking about gay and lesbian transgender rights? Yes, absolutely. You know, when the United States started looking into the repeal of Don't Ask, Don't Tell, I think the Netherlands was one of the countries that we looked at to kind of follow the example. Because the Netherlands was, of course, the first country in the world to allow gay and lesbian soldiers to serve openly. And I know that the United States, as a citizen of the United States, I'm proud of my country that we were able to join that club. We need everyone, and I say it again, we need everyone. That's one of the lessons we learned in Iraq and Afghanistan. We have to cooperate closely to achieve better results. If that's reality in our missions abroad, it's also true in our home countries. At home, we need to cooperate to bring social security on a higher level. That's why our country will host an informal NATO working group on this topic. The MOD organized the meeting together with the Ministry of Education. Again, a good example of new forms of cooperation. Hoe is het gegaan met de roze in rood te water vandaag? Ja, niet, maar niet met de Jan-Pieter van der Heijden, hoe heet die boot ook alweer? Jan van der Heijden. Jan van der Heijden, Heijden. Nee, deed dit keer niet die mee. Die heb ik verleden nog wel eens gezien, hè? Niet mee. Klopt. Ja. Ja, die was van Amsterdam, maar wij zijn van het netwerk van heel Nederland, van heel Brandweer Nederland. En er zijn ook aardig wat mensen lid van. En we mochten dit keer als gast met 6 mensen meevaren op de defensieboot. Dat hebben we graag gedaan. Ja, zeg, dat mag toch wel bijzonder genoemd worden. Dat roze rood eigenlijk over de gemeentegrenzen heen is. Dat het in het hele land als een soort roze vlek gaat. Ja, dat is heel bijzonder. En er zijn ook al 40 mensen lid van. En we hopen dat er nog meer mensen, doordat ze ons zien, dat er nog meer mensen lid van het netwerk zullen worden. En daarmee laten zien dat we bij de brandweer ook gewoon brandweerman kunnen zijn, vakman kunnen zijn en trots kunnen zijn en ook homo kunnen zijn. Ja, want het heeft toch een beetje het image van ook toch wel een stoer beroep, hè? Ja. En dan denk je van, daar komt het natuurlijk net zo goed voor, maar dan wordt niet altijd bij stilgestaan. Hoe belangrijk is nu dat die signalen op zo'n dag als vandaag, en op 4 mei zie ik ook wel eens vertegenwoordigers van Roos en Rood, dat er toch af en toe van die signalen naar buiten komen? Ja, ik denk dat het nog steeds wel belangrijk is, ook binnen de brandweer, omdat er nog steeds wel mensen in de kast zitten die denken dat dat bij de brandweer niet kan. Ik ben daar zelf een voorbeeld van. Dat het niet kon. Ik heb altijd gedacht dat het niet kon, maar het kan echt. En daarom vind ik het heel belangrijk om ons te laten zien, ook als netwerk, dat mensen ook, andere brandweermensen die nog in de kast zitten, kunnen zien dat je gewoon brandweerman kan zijn en stoer en vakman en toch ook homo. Dat kan. I'm from China and here is from China, Belgium. China, Belgium. Ja. Yeah. We're just as a representative of Queer Commerce in China. It is a movie website about LGBT news or entertainment news or serious news all over the world. Yeah. En wat is dan de rol? Ik doe het toch even in Nederlands dan. Okay. Wat is jouw Belgische invloed dan op het Chinese onderwerp? Goh, het is helemaal Chinees. Het is een Chinese organisatie. Dus ik ben daar als producent. Waar ik bijdraag. Is waarschijnlijk ook een beetje de internationale kijk. En we maken niet alleen Chinees nieuws, maar ook internationaal nieuws. Dus dat tonen we ook. Maar het is allemaal voor een Chinees publiek. En onze bedoeling is eigenlijk om awareness over LGBT naar het Chinees publiek te brengen. How important was it that you were, as far as understood, invited by the minister to go on board today to be a part of the canal parade? Okay, and I can just say that I'm very proud
not only as a Chinese representative of queer commerce, but as a gay. You know, Dutch people is always here is just like a paradise for Chinese LGBT people. So I just came here and take part in the parade in the canal. Minister is also on the boat, on our boat, and we have a happy time. And the boat and the parade is just showed us what is the diversity of LGBTIQQA. And I think that's the most important. And we will bring the news to China and tell all the Chinese about Dutch life. You were invited by the Dutch government, as far as understood. I was participating in a LGBT conference on LGBT archives, but the Dutch government also invited me to participate on the boat, on the government boat, during this canal parade. Mm-hmm. It was the first time you were in Amsterdam? No, I have been several times before, because our organization is one of the oldest organizations, and actually the first time Dutch government invited me to participate at gay games in Amsterdam, so long ago. It was a very nice time, yeah. That time. But now, a new kind of party today. You celebrated as a party, or was it something else for you? So today I was somehow responsible for representing also your input to emancipate gay people, not only in the Holland, but also to support gay rights worldwide. So it was both party, of course, sun and shower and sun, and on other hand, it was also some proud and responsibility to wave all this transparent with gay rights and human rights, to guys kissing, to girls kissing. So it was... Was there also a moment that you were able to talk during the boat tour with other people who are part of the gay and lesbian community? Was a kind of networking? Of course, yes. I talked to your Minister of Education. I talked to some activists from other countries, like we were invited, and to Dutch guys. Actually, the most maybe interesting for me was to speak to two young Dutch straight guys. One of them was just son of the minister, and another was his friend. And we spoke about how they, as a straight young Dutch guys, so they are about 20 years old, integrate into the society, how they accept gay people. And it was interesting for me that they did not have problems in this, in accepting their gay friends. Sergio, what do you think of today's canal parade? Well, thanks a lot for inviting me. I must admit it was probably one of the most fascinating, most joyful and cheerful thing I ever experienced in my life. The film I did, The Parade, is seen by more than 600,000 people in ex-Yugoslavia. And they say it's probably the biggest pride in the history of Europe. I did a film with a great collaboration of all ex-Yugoslavian countries. I must say, must underline, this is the first Yugoslavian collaboration right 20 years after beginning of the war. And I'm so happy to have a friends from Croatia, Macedonia, Montenegro, Bosnia, who supported the film. Here is the friend from Croatia, and I'm really grateful. And also I have to say I'm so grateful to Dutch embassy in Belgrade, who along with the German embassy of Belgrade, they were first to support this film. That we were pulled from everyone else, and these people came first, and we are so grateful. Probably without you, we never been able to make the film. We are active in working for LGBT rights in Lithuania, and especially increasing women's visibility, including lesbian and bisexual women.
Lithuania. We were very impressed that there were so many high officials on the boat. There was the minister on the boat, there was the minister on the boat herself. So, and we talked with her and we talked with so many people that we have seen on internet so far that we heard of, and members of European Parliament, and it was very impressive, and they were very warm and very welcoming and very supportive. This slogan, I think, we stand with you, was really, they meant it. And I was very happy to meet Minister of Education, and I was talking to her and said it's very powerful when a government provides such a support for NGOs, for LGBT people, and I said it's a very would be a good step for Lithuania to see such an example, because we have, for example, our social Minister of Social Affairs has sponsored posters which say let's protect traditional family, let's protect marriage, which is exactly the opposite message that we're getting here. There was a special program organized by ministry. It was three days long. I see. They covered many topics from transgender to Muslim organizations. So it was not only this kind of party, but were more serious moments as well. Exactly. It was an educational program, I would say. Finally, how do you feel after a whole day in Amsterdam? I feel empowered, accepted and happy. United Nations Secretary General Ban Ki-moon said in his speech last March, "You are not alone. You struggle for an end to violence and discrimination is a shared struggle. I stand with you." His words formed the inspiration for today's theme of the government boat, "We Stand With You." Was het een, nou, het is een behouden vaart, anders hadden we u niet opnieuw gezien. Absoluut. Hoe heeft u het ervaren? Ja, geweldig. Het was afgelopen jaren geweldig en nu weer opnieuw. Het weer viel natuurlijk ontzettend mee. We worden in Nederland geleefd door weerberichten, niet door het weer. Dus je moet gewoon lekker naar buiten gaan en op die boot de zon scheen, de mensen waren vrolijk. En we hadden natuurlijk een prachtige boot met heel veel internationale gasten. Nou, een aantal zijn bij ons langs geweest. Ja. En ook een paar jongeren die uitgenodigd waren, waren erg onder de indruk. Heeft u kans gezien op aan boord ook nog met die mensen een beetje te communiceren? Nou, heel af en toe, want de muziek stond erg hard. Dus ik heb vooral hier met een paar mensen gesproken. Hebben ze natuurlijk net even aan het woord gelaten, een paar mensen. Over wat hun ervaringen zijn in dat internationale circuit. En het is wel duidelijk dat we gewoon echt een rol kunnen vervullen, een bijdrage kunnen leveren aan de internationale mensenrechten voor LGBT mensen. En dat moeten we dus ook doen. En dat blijven we ook doen. Dat heb ik afgelopen jaar op allerlei plekken gedaan. En dat zal de komende jaren ook gebeuren. Ja, want het wordt er wel als een Amsterdams feestje gezien natuurlijk. Ja, iedereen komt hierheen, maar... Ja. De uitstraling gaat verder natuurlijk dan de gemeentegrens. Het gaat zelfs over de nationale grens heen. Absoluut. Dat was ook wat een aantal internationale mensenrechtenactivisten tegen mij zeiden. Het is zo belangrijk dat dit gebeurt en dat zij ook present zijn hier. En dat als overheid ook betrokken zijn bij de Gay Pride. Dat heeft echt zijn uitwerking ook in andere landen. En dat is denk ik erg belangrijk. I see here a lot of different people, straight, gay, children, and all of them were happy with all this parade. It was just fun for them, and I hope that sometime in the future also Ukrainian or Russian or Belarusian people will be also so happy to live in diverse society and to respect each other.